Ook weer ons drie. En ik en mijn opa en Dikkie. Ons leer opa aan. Nou hoor hey, ze hier vanavond ons denkt ons die windplat zo die tank waai. Ons luister. Wacht, ons alarm opstaan. Ons staan op, ons kom klop voor Dikkie op. Jong Dikkie, je moet kom kijken wat hier bij de kanaal gaat. Maar opa is al voorzichtig. Het kan niet wezen dat hij ook kwijt bent, als het zo op billen gaat. Zijn naam is Billetjie. En zijn mama, zo'n zwart koe, zijn naam is Sokkie meid geweest. Ons komt uit. Ons denkt is dadelijk die bil wat nou moet die groenteng zo heen en weer. Ons komt uit. Ons zien. Ja, maar wacht, daar, waar die groenteng. Ons komt nader. Ons zien maar die is die bil. En die bil blaas. En ons zien haar Bobby bil, op die bil zijn rug. Daar zit die boer, die spook. Haar zit hij. En die bil blaast en die bil is kwijt. En die bil zijn horen was haar niet in die tanken geweest. En die bil blaast. Ons komt nader. En ons stier voor Dikkie. Hardloop en een balie tots. Haar binnenkant is nou die flits. Hardloop gauw jong. Net hele die spook in je haar krijgen niet. Nou, maar dan gaan ook niet meer niet. Oké, ik en Dikkie, ons komt in samen. Streek vierikjes makkelijk, van die tots, ons komt in. Ons zet die tots aan. Ja, maar haar staan die bil, moet die tanken zo horen. Haar gaan komen, die bil blaas, die bil wil niet. Kom, laat ons nader aan hem komen. En een pietje met haar een paar touwen lopen, breng die touwen. Maak hem vast. Een pietje en de hoos moet hem nou vastmaken aan zijn voorbenen en een plat trekken. Trek hem plat. Nou zei ze voor Dikkie, jong. Ja, maar nou die tots aan, nou. En dan zeg jij, nou die tots laat doen, dan kom je spoken. Ja, hou die, zei duim maar op die knopje, die hou hem daar. Oké, nou zit ik op die bil zijn neer. Nou druk hem Piet. Maar opa probeert nou zijn horen uit die tanken daar. Ach, mijn dag. Weet je wat het gaat gebeuren toen? Toen los Dikkie die knopje van die tots. Roosje volk noem dan kijk haar op die dam. En hier op twee windpompen zien we hoe ze die spoken. Ons los die tots en alles neer daar. Touwen die bil vastgemaakt neer daar. En ons hardlopen ons gaan aan op dier. Onder die kooi loopt in. Nou lees. Die ogen ons schrik wakker. Ons kom uit. Just die. Heel goed die billen gestaan toe. Zijn neus het al gebloeid. Ons krijgt die arm ook denk ja maar ons komt nou nader. En hij is kwijt, die bil wil niet nou juist moet nader aan hem komen. Ons vat hem, ons maak hem los. Toen kreeg ze daarmee die tank uit je horen. En dat was je enige historie.